Ik praat nog echt Hollandse Vels. Daar kan ik nog wel praten, ja. Ja, zonder probleem. Ja. Maar hij dat dus ook... Dat mocht ik dus niet doen. Nee? Van mijn moeder niet, maar die al mijn vrienden waren je dretten. Dus. En kun je nou ook merken dan dat die taal anders geworden is hier bij waar je ja. Hoe herinnert? Nee. Ik kan geen verschil tussen zien, nee. Nee, hè? Nee. Maar en die praat natuurlijk ook geen... Mocht ik niet. Nee, nee. Maar bij de Noeven al, die ligt die deur. Ja. Want dat praat ze allemaal Drents. Ja. Maar mocht ik van niet, want ik ging naar de ABS toe, dus ik mocht niet plat praten. Nee, maar je kunt nou weer, je praat vloeiend Engels, je praat vloeiend Drents, je praat vloeiend Nederlands. Nou, vloeiend misschien niet van Drents, maar... Nou... Nederlands wel. Ja, maar Drents toch ook, ik bedoel, like, hoezo ja, praten, ja, dan... Giet wel. Ja. En je bent 45 jaar geleden ja, uit Hollandse Veld vertrokken met de hele familie. In 59. In 59. Ja, september 59. En 45 jaar keihard is woegd in... Ja, daar heb ik al verteld wat dat voor een verhaal is geworden, maar ja. Ja. Maar ja, het is niet alles keihard. De eerste 25 jaar was werkelijk een hard werk. Ja. Ja. Je moet alles van opnieuw beginnen. En maar nou ben je er niet meer weg. Nee, want je bent er nou ingeburgerd. Ik heb daar nou mijn vrienden zitten. Ik heb hier ook wel vrienden zitten, maar daar kom ik voor terug. Voor mijn vrienden en familie. Ja, ik zeg, de jeugdvrienden zitten hier. Die waren ja. 21 en weg. Ja, bijna 21. Ja. Als ik 21 was geweest, was ik er niet weggegaan. Dan was ik hier blij. Ja, hè? Dan maar ik zeg nou vaag, je hoort me. Aan je paraplu. Ja. Ja. Ja, zo is het. Ja. Ja. Maar toch... opnieuw zou ik het niet doen? Nee, dan zou ik wel onderduiken, totdat ik 21 was. Ja, hè? Maar nou zijn de wetten ook anders en alles is hier anders. Je kunt hier vandaag aan de dag kun je al met 18 jaar vertrekken, waar ja. Of niet? Ja. Nou, dat kun je toen niet doen. Vooral niet met een vader zoals ik had. Nee. Dus. Nee. Nou, ik vind het leuk om even... zo wat te babbelen te hebben. Dus, en ik vind het ook wel grappig om dat op de film te hebben. Want ja. Het gebeurt niet zo vaak dat mensen... Nee, dat dacht ik. Maar doordat je internet hebt en omdat je daar mijn website bij op hebt gezet, ja. Denk ik, ga ik toch even met die man praten. Ik wist ook niet hoe je eruit zag. Ja. Nee, nou, er staat wel zijn voorhoogje op. Ja, maar dat heb ik niet eens gezien. Nee. Want zoveel ga ik niet op de computer. Maar nee. Ik heb door dat website heb ik nog al de vrienden weer ontmoet. Ja, ja. Zoals Dirk Hoekstra bijvoorbeeld. Ja. Ja, dat is wel mooi. Nou, ik kunt wel. Je kunt nou. Ik kan hier een filmpje van maken voor het net. Dus je kunt nu ook wel een soort van groet doen over. Aan mensen die hij misschien nog niet ontmoet hebt, maar nou, die. Aan alle vrienden die mij nog kunnen herinneren. Het allerbeste. Dus dat is alles wat ik zeggen wil. Ja. En er zijn er ook al een hele hoop van dood natuurlijk. Want ik ben ook al 67. En je gaat nou weer terug? Hè? Ik ga volgende week woensdag weer terug. En dan... Dat is gebeurd. En dan zie je Nederland niet weer, denk je? Denk het niet, nee. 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 Ze zijn het toch hier nog niet mee eens, maar ik weet het wel. Ja. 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 Mooi, bedankt. Oké. Okay.